Hallo. Ja, goedemiddag. Spreek ik tot de heer Glenn? Jawel. Rijdt u Albina taxi? Jawel. Oké, u spreekt met Lal Mohammed, People Radio, programma Bakken Abu Skopu. Ik heb uw nummer van iemand gehad en ik wilde u vragen of het klopt dat u die Rastaman was die gisteren op de brug iemand heeft gestopt om te springen. Ja, ben ik momenteel in de uitzending. U bent nu in de uitzending, ja. Ik ben in de uitzending, maar waarom heeft u mij niet eerst gevraagd? Nee, omdat ik het niet wist of het nummer klopt, toch? Daarom heeft u het gelijk in de uitzending gezet. Nee, ik kan niet anders. Als ik hier in de studio ben, kan ik niet anders dan direct live in de uitzending gaan. Maar goed, Dus ik ben in de uitzending, maar nee. Je bent nu in de uitzending, ja. Zit dat niet leuk? Nee, oké, okay, maar we gaan geen rare dingen vragen. Het enige wat we willen weten is dat een heleboel mensen erg trots zijn op u dat u die man hebt gestopt om te springen. Dank u. Oké. En hoe laat is het gisteren eigenlijk gebeurd? 6 uur, tijd zo voor 6. En u was in de auto? Ja, wij gingen voorbij. En van welke kant kwam u? Ik kwam van Mersarag. Van het Mersarag. En ging richting Paramaribo? Ja, wij richting Paramaribo. En was u zelf aan het stuur? Jawel, ik was er achter het stuur. En wat heb je toen opgemerkt? Nou, ik zag hem. Toen kwam iets in me om hem gewoon te vragen wat hij daar deed. Heeft hij me gewoon met zijn vinger geweest dat hij zou zeggen, ik ga springen. Mm-hmm. Dat toen begon hij gelijk te klimmen. Mm-hmm. Ja, ben ik direct uitgestapt en naar hem toe gerend. Ja, en toen en wat heb je toen gedaan? Heb ik hem vastgehouden en gelijk omhuis. Mm. En heb je tot hem gesproken? Jawel. En wat zei hij? Hij zei van, het is bang. Zijn vrouw en 2 kinderen zijn weg. Mm-hmm. Wie is weg van hem? Zijn vrouw en 2 kinderen. En wanneer is dat gebeurd? Dan heb ik hem niet gevraagd. En wat heb je toen met hem gedaan? Dan heb ik gelijk de politie gebeld. Zijn ze gelijk gekomen. Mm-hmm. Heb ik hem naar beneden gebracht. En dan heeft de politie hem overgenomen? Jawel. En waar is hij nu? Oké, dat weet ik niet hoor. En heeft hij gezegd hoe hij heet? Wat hè? Heeft die man gezegd hoe hij heet? Wat hè? Amantaigi van Sanamaning. Nee, heb ik hem ook niet gevraagd. Oké, en hoe klonk hij? Hoe zag hij eruit? Was hij dronken? Was hij verward? Nee, hij was dronken volgens mij. Aha. Ja, dronken. Hij zou zeker springen. En op die beelden die gemaakt zijn, was er ook een blikje bier te zien? Heb ik weggegooid. Oh, maar dat had hij daar gezet? Ja, het was van hem. Aha. Mm-hmm. Maar dus je weet niet hoe die man heet en hoe oud hij is en zo? Wat ja? Je weet niet hoe die man heet en hoe oud hij is en zo? Nee, dat weet ik niet. Oké. Heb je dat al eerder gedaan om mensen te redden die wilden springen? Nee, voor het eerst. Voor het eerst? En toen je het zag, heb je eerst nagedacht voordat je wat zou doen of ben je direct gerend en ben je naar die man gesprongen? Gelijk gerend. Mm-hmm. Mm-hmm. Ik kan niet meer wachten, anders zou je springen. Ja. Mm-hmm. Oké, en je was nog met andere mensen in die auto, hè? Ja, ik was met andere mensen. Ik kwam van Albina, toch? Oké. En je bracht passagier van Albina naar de stad? Jawel. Ja. Mm-hmm. Maar ben je in de stad, je taxi is hier in de stad, je standplaats? Jawel. Mm-hmm. Maar nu is het zo dat iemand wil jou belonen voor je heldendaad die je hebt verricht. Hij wil anoniem blijven, maar hij wil jou, omdat je zo groot bent geweest om iemand te redden, wil hij jou daarvoor waarderen. Vind je dat goed? Ja, waarom niet? Oké. Dus we gaan buiten de uitzending, gaan we even weer contact hebben. Dan gaan we bellen om te kijken op welke manier we dat gaan doen. Oké. Ja. Oké, wat ook opvallend is, woon je in Paramaribo of ben je van Albina? Ik woon in Paramaribo. Je woont in Paramaribo. Oké, ja. En je bent een Surinamer van welke afkomst? Bosland Creole. Oké, je bent Maron. Ja, ik ben Maron. Oké, en dat slag of de persoon die daar zou gaan springen, van welke bevolkingsgroep was hij? Of is hij? Hij is in Hindustan. Oké. Okay. Ja. Dus wat een aantal mensen ook aan me gezegd hebben, dit is ook weer het bewijs dat wij in Suriname one people zijn, want iemand van een andere bevolkingsgroep die springt om iemand te redden. Wat vind je daarvan? Nou,
people, moet ik zeggen. We zijn one people. Mm-hmm. We moeten met elkaar kunnen leven, samen kunnen leven. Zien. Mm-hmm. Ja, dus dat. Mm-hmm. En toen je het zag gebeuren, was je niet eigenlijk geschrokken? Was je niet bang geworden? Ik kan bijna niet meer staan. Ik moest gelijk gaan zitten toen ik klaar ben. Mm-hmm. Toen ik klaar was, ik moest gelijk gaan zitten. Ja, ja. Mm-hmm. Wat voor advies heb je eigenlijk voor mensen die willen springen? Wat zou je tegen ze willen zeggen? Zo, laten ze met iedereen over hun problemen praten. Mm-hmm. En dat is geen oplossing, hè, om te gaan springen. Mm-hmm. Dat is echt geen oplossing. Je moet gewoon met iemand praten erover. Ja, daar vind je sowieso een oplossing. Ja, ja. Ja, toch? Ja. Ja. Heb je nog contact gehad met die meneer nadat je hem aan de politie hebt overgeleverd? Nee. En heb je nog contact gemaakt met de politie zelf? Nee, niet meer. Oké. Okay. Nee. Ja. En hoe heb je gisteravond geslapen? Heb je normaal kunnen slapen? Nee, ik kan echt niet slapen. Maar dat ding was in mijn hoofd, man. Het was in je hoofd? Ja, man. Uh-huh. Mm-hmm. Ja. En als je in de toekomst weer iemand ziet die dat zou doen, zou je het opnieuw doen? Zeker. Mm-hmm. Zeker, maar ja, zeker. Ja. Mm-hmm. In elk geval, een heleboel mensen hebben hier via Facebook live gereageerd op onze page van People en via SMS en WhatsApp. Dat ze eigenlijk hun complimenten willen overbrengen aan jou. Dat ze het heel dapper vinden van jou dat jij al die moeite hebt gedaan om die man te redden. En dat ze het... een mooi voorbeeld vinden voor alle mensen in Suriname, dat jij bereid was om dit te doen. Sorry, om wat te doen? Dat jij bereid was om die man te redden. Een heleboel mensen zijn trots op je. Oké. Okay. Ja. Oké, okay, wil je nog, want de mensen kennen je als Glenn, wil je nog je achternaam zeggen, zodat de mensen in Suriname weten wie je precies bent? Glenn Bonaparte. Glenn Bonaparte. Jawel. En hoe oud is Glenn Bonaparte? 39 jaar. En heb je zelf een gezin, vrouw en kinderen? Jawel. Oké. Okay. En hoeveel kinderen heb je? Ik heb 4 kinderen. 4 kinderen. Dus ja. De vrouw en de kinderen zullen erg trots zijn op je? Jawel, tuurlijk. Oké. Okay. En hoe lang rij je al binnen taxi? Sinds 2004. Sinds 2004. Oké. Okay. Ja. Goed, nou in elk geval nogmaals vanuit People Radio en TV en Bakkana Buskopu, ons programma. Onze complimenten aan jou en we vinden het heel dapper van je. En we nemen na de uitzending contact met je op, zodat je die donatie van die gulliggever, dat je die in ontvangst kan nemen. Oké. Okay. Abon, bedankt, ja. Keep up the good work en fijne dag verder. Oké, okay, hetzelfde. Abon, oké, okay, thank you. Okay. Ja, en zo hebt u kunnen luisteren naar een live interview met Glenn Bonaparte en hij is de Rastaman die Albina taxi rijdt en die meneer op die bromfiets gisteravond rond 6 uur gered heeft van de dood toen hij probeerde te springen vanaf het hoogste punt van de Weidebosbrug. Nogmaals, applaus voor deze Jaja Sranamang. Dit is Bakkana Buskopu. Bakkana Buskopu. Bakkana Buskopu. Iedere werkdag vanaf 2 uur. De laatste hete nieuwtjes, objectief, onafhankelijk en kritisch bekeken op People FM. Geef uw reactie via sms of WhatsApp op 879-4x3 of bel 53-0022. Bakkana Buskopu op People FM. En dat is het verschil. Nou, eigenlijk zou deze man in aanmerking moeten komen voor een onderscheiding en nog meer. In elk geval, regering van Suriname, we hebben de man voor u geïdentificeerd. Glenn Bonaparte, hij reed Albina Taxi en hij heeft gisteren een Surinamer gered van de dood. En let op, in deze tijd van etnische spanningen en jugu-jugu, een Surinamer van Maron afkomst heeft een Surinamer van Hindoestaanse afkomst gered toen hij een suïcidepoging deed. Let op mensen, dit is de boodschap van het Surinaamse volk. En laten we ons niet van de wijs brengen. Dit is nationale eenheid. Bakkana Buskopu. Bakkana Buskopu, Bakkana Buskopu. Iedere werkdag vanaf 2 uur. De laatste hete nieuwtjes. Objectief, onafhankelijk en kritisch bekeken op People FM. Geef uw reactie via sms of WhatsApp op 879-4x3 of bel 53-0022. Bakkana Buskopu op People FM. En dat is het verschil.
besar so te. Mi a besar so te. Ma mi sabita quando io ho da che ho cring baka. E mi sabita quando hi sacco. O come andrà. Bikawi ale begi, iwa moro bunibi. Masraka de lukunu, manawe tandu takru. Srana, miati brudu, tibi lukuyu. Srana, emti fiepina sote, peyu kontu de. Rana e wanta puyu sturu e siriang ai kudu srana e viu tango sodoro ex no devoro vi wa fuvi e degi a condredi Naboscopu, Bakan Naboscopu. Iedere werkdag vanaf 2 uur. De laatste hete nieuwtjes. Objectief, onafhankelijk en kritisch bekeken op People FM.
Geef uw reactie via sms of WhatsApp op 8794x3 of bel 53-0022. Bakanaboskopu op People FM. En dat is het verschil. Na deze uitzending nieuwe contact op met Glenn Bonaparte. En dan verifiëren we even of alles klopt. En dan gaan wij ook nadere mededelingen doen. Morgen waarschijnlijk over de donatie die er gegeven wordt aan Glenn Bonaparte van een anonieme gullegever. En die dit gedrag van Glenn als voorbeeld wil stellen voor alle Surinamers. Dat hij geen moment geaarzeld heeft, getwijfeld heeft om een mede-Surinamer te redden van de dood. En nogmaals de complimenten en applaus voor deze heldhaftige Surinamer. Iemand stuurt me een bericht. In Frankrijk wordt deze man op staatsniveau geëerd. En er was een van mij een Malinees die ook iemand gered had en toen direct de Franse nationaliteit kreeg. Maar goed, in dit geval zal het waarschijnlijk niet van toepassing zijn. Maar in elk geval, de mensen zijn erg blij dat we deze meneer Glenn Bonaparte hebben kunnen traceren. Nogmaals, namens de hele Surinaamse gemeenschap, namens People Radio en TV, de complimenten voor deze actie. Dan gaan we hier langzaamaan afronden. Even kijken. Ja, de heer meneer Lal, die kan het echt. Oké, dit is over politiek. Daar gaan we vandaag. Morgen gaan we daar verder mee. Het is erg dat er mensen springen van de brug, maar vroeger sprongen ze bij de marinetrap. Robert heeft gelijk, de minister van Volksgezondheid, dat aangeeft dat als je tijdens lockdown op een feestje bent, dat iedereen die daar aanwezig is, een boete moet krijgen, dus ook in Mungo. De politiek verdeelt ons. Die mevrouw heeft gelijk, het probleem is niet de Weidebosbrug. Als je suïcide gedachten hebt, kan je ook een ander object gebruiken. Dus sociaal-economisch is er heel veel mis. In Frankrijk hing een kind aan de buitenkant van een balkon, was een hoge flat. De man die het geval zag was een Afrikaan die illegaal was in Frankrijk. De man schoot het kindje te hulp en daarvoor kreeg hij gelijk de Franse nationaliteit. Wat zou het fijn zijn als de heer Glenn Bonaparte een oorkonde zou krijgen van de districtscommissaris van Paramaribo. Misschien kan de overheid een instantie in het leven roepen om mensen te eren die een heldendaad hebben verricht. Ik hoop dat ze luisteren. Groet, dankjewel. Veel Hindoestaanse mannen verlaten hun mannen voor naar Nederland te gaan en te trouwen met de andere man voor Nederlands paspoort en een andere man, zegt een apper hier. Geweldig van meneer Bonaparte dat hij die meneer heeft gered. Wat een schande dat de regering heeft laten afweten in dit geval. Nou, het is natuurlijk heel erg vroeg. Hè? We zijn nog geen 24 uur na dato. In het buitenland worden dit soort mensen in de bloemetjes gezet en beloond. De regering neemt het voorbeeld van de gullegever en laat ook van jou horen, zegt Sisi. Glenn Bonaparte, wat een indrukwekkende heldendaad. Thanks, one love, one Suriname, one nation, top. Meneer Lal, u zou Monus bellen van Ikeri. Ik heb, Monus was even met een noodgeval opgetrommeld. Dus ik denk dat we dat voor morgen gaan bewaren. Zo te horen, een heldendaad. Ja, daar lijkt het heel erg op. En dan gaat het over surfing. Oké, Annie Jakari has liked people. En dan gaan we snel naar Facebook Live. Rinia Vient zegt, geweldig van Glenn. Surinamers, maak je ogen open, zegt Elfriede Slagveer. Eye openen voor Chan. Laten ze nu vergiffenis aan Cibrano geven. We zijn allemaal één. Dan geld en macht is niet, zegt Elfriede Slagveer. Liefde overwint alles. Apoku Trangajere zegt Raj Dharampal. Sandra Nipte zegt dat ze gehoord heeft op het nieuws over een baby die gered is uit een nieuwscontainer. Uit een ondergrondse container. En dan even kijken. We zijn allemaal Saranamangs. Op het moment dat je denkt de persoon te helpen, gaat het om de hulp en niet om de huidskleur. Doe iets terug voor de maatschappij door gratis hulpverlening, zegt Deoganga. Ronald Veckler zegt, u bent gezegend, meneer Fike. Nou, ik hoop het. We hebben alleen maar ons werk gedaan om de man in de bloemetjes te zetten. Irmgard Zwart zegt, ik vind het geweldig wat Rasta heeft gedaan. Oké. Nou, het laatste is omdat het een boodschap ook is, hoor. Voor het klimaat dat er nu heerst. Oké. Goed. Dan gaan wij deze Bakanaboskopu afronden. Ik merk dat er geen updates komen van Mongo en Albina. Oké. Goed. Dan gaan we deze Bakanaboskopu
beëindigen. Ik ga na de uitzending ook contact leggen met de heer Glenn. We gaan checken dat alles klopt. En dan gaan wij ook met hem praten over ja, ook of hij misschien wat begeleiding nodig heeft in verband met het traumatische wat hij heeft meegemaakt. We bedanken hem dat we hem live onverwachts mochten bellen. En we zullen dus ook in contact blijven met Glenn en we houden je op de hoogte van op welke manier hij de donatie van de gullegever zal ontvangen. Ik wil deze Bakkanaboskopo eindigen met een liedje waarbij we die nationale eenheid willen bevorderen. Een liedje dat aan de vooravond van de onafhankelijkheid in 1975 gemaakt was door de groep Oppo. En dat bedoeld is om al die pogingen om het volk te verdelen, om die teniet te doen. Laten we wel wezen en laten we beseffen dat we één volk zijn, één natie. En dat we samen dit land tot ontwikkeling zullen moeten brengen. Met elkaar, met vereende krachten en niet tegen elkaar. Faik Lalma, het groet u. Nogmaals, ode aan Glenn Bonaparte. Morgen zijn we weer met Bakkanaboskopo. Fijne uitzending verder. Dag. Bakkanaboskopo, Bakkanaboskopo. Iedere werkdag vanaf 2 uur. De laatste hete nieuwtjes. Objectief, onafhankelijk en kritisch bekeken op People FM. Geef uw reactie via sms of WhatsApp op 8794x3 of bel 53 0022. Bakkanaboskopo op People FM. En dat is het verschil. Dit is
is People FM. FM. FM.